Inge en Jos Wissen. Inge en Jos Wissen. Heading down south to the land of the pines. I'm thumbing my way into North Carolina. Staring up the road, and pray to God I see headlights. I made it down the coast in 17 hours. Ja, het is eigenlijk een heel oud gebruik. Je ziet het nu vandaag hier zo, dat is het Zeeuwskampioenschap Chasersrijden. Je hebt twee takken van sport, dat is ringrijden en het chaserrijden. Je ziet hier vandaag het chaserrijden. In combinatie, de man stuurt, de vrouw steekt, paard aan de wagen. Dus dat is eigenlijk waar het er vandaag aan draait. Wat precies de oorsprong vandaan komt, zou ik niet direct durven zeggen. Maar het is al een heel oud gebruik. Ja, het belangrijkste van de combinatie is eigenlijk het spel tussen mens en dier. Dus het paard moet goed in balans zijn, goed lopen. De kar moet goed in balans zijn. De man moet goed opletten waar hij rijdt. Er zijn 4 ringrijpalen, dus daar moet je goed op letten als menner. Dat je de goede richting aanhoudt. De vrouw moet voldoende ruimte hebben om in te kunnen steken. Nou ja, dat is een kwestie van de juiste balans. Ja, ik vind het heel erg leuk. Want als je nou hoort ook, dat zit er maar een paard tussen met 2 verschil. Dus zo goed rijden ze toch? Nou, ik vind de versiering en hou toch de spanning van de ring insteken. Vandaag zijn we in principe gestart met 47, maar er zijn heel wat uitvallers door griep of dat er een paard kreupel is. Of dat je door andere omstandigheden ook het weer kan wel eens parten spelen. En we rijden momenteel met 33 combinaties. Voor de mooiste combinatie trekpaarden. Is het nou ook veel voorbereiding voor die mensen? Ja, enorm veel voorbereiding. Ja. Niet zozeer qua oefenen, want ja, dat zit in je of dat zit niet in je. Het kunnen steken en het kunnen mennen. Maar er zit enorm veel voorbereiding aan. Het paard vlechten, de chase versieren, bloemen halen, nieuwe oefijzers. Enorm veel. Donderdag heb ik de chase gewassen. Vrijdag de bloemen gehaald, bloemetjes gestoken. Gisteren paard gewassen, paard gevlochten. En zijn we hier gekomen vandaag. Ik doe mee omdat ik het hartstikke leuk vind. Ik draag graag de folklore uit en ik vind het een fantastisch evenement. Iedereen beleeft het op zijn eigen manier. De een rijdt voor zijn plezier en de ander die rijdt voor de ringen. Aan dit evenement, deze wedstrijd, doe ik elk jaar mee met een vaste partner. Ik vind het leuk aan het wedstrijdelement en de klederdrachten en dat het echt een traditie is, een Zeeuwse traditie. Dat vind ik echt fijn. Ik vind die versierde koetsjes fantastisch. En die mensen doen het helemaal uit zichzelf. Ze zijn van om 9 uur begonnen en ze zijn nog steeds bezig. De kringsteken, dat vind ik zo leuk. Met mijn oma vroeger heb ik dat al gezien. Mijn man vindt het een beetje vervelend, maar ik vind het echt uniek. Dat zie je in Duitsland niet. Ik woon in Duitsland. En ik vind dat gewoon geweldig. Dus al met al zit er toch bij 40, 50 man vrijwilligers aan om dit evenement vlot te krijgen. Hier in Westkapelle zijn vrijwilligers gelukkig geen probleem. Eerstkampioenschap Zeesterlijn 2017. Annika Lampert en Jan Wisseler. Daar op de hand. Geweldig, geweldig. Ja, gewoon super. Is er een beetje op gerekend? Nou, niet echt eigenlijk. Ja, we wisten wel dat we wel goed redelijk kunnen rijden, maar dat je dan gelijk kampioen wordt.